Toen er verder niets meer in de stad was dat zij konden plunderen, gooiden zij fakkels in de stad en hebben op verschillende plaatsen brand gesticht. Ze propten buskruid in hammen of vet varkensvlees en ander geschikt materiaal en gooiden deze her en der in de huizen, opdat deze makkelijker vlam zouden vatten. Op deze wijze werden in een tijdspanne van nauwelijks 2 uur meer dan 200 huizen door het vuur verteerd. Dit is het ooggetuigenverslag van Hendrik van Braa. Hij schreef over de tijd in Dokkum die hij beschrijft als de Waalse Furie. Een tijd waarin de Spaanse troepen Dokkum binnenvielen en probeerden Dokkum weer te bevrijden van geuzen en opstandige protestanten die Dokkum in bezit hadden genomen. Het is een stuk van de geschiedenis die het eens wat onderbelicht is. We weten allemaal zo een beetje uit ons hoofd nog wel dat de geuzen Den Briel en zo invielen. Ook hetzelfde jaar overigens. Maar dat er een Waalse Furie was in je eigen omgeving, voor heel veel mensen is dat toch redelijk onbekend. En vanuit de gemeente, Matthias-Friesland met de burgemeester voorop, die wilde toch wel heel erg graag om daar zeggen, daar moeten we een keer goed bij stilstaan. En dat moeten we op verschillende manieren doen. Zo binnen de stadskuis in Dokkum. Daar is, als je goed zeggen, een soort te zien van de oerblijfsels van die tijd van de Waalse Furie. Als je door Dokkum loopt, word je geconfronteerd met de bolwerken. Die bolwerken hebben alles te maken met verdediging van de stad, want nooit weer een Waalse Furie. Dus die geschiedenis ademt eigenlijk wel in Dokkum, maar die Waalse Furie, hoe dat nou precies zat, dat was voor veel mensen toch een onbekende historie. En we hopen met al de dingen die we organiseren, inclusief stadswandelingen, open monumentendag die we zaterdag organiseren, om die geschiedenis weer een keer op de kaart te zetten. Morgen wordt de expositie officieel openen.